woensdag konden we beginnen met trainen. De gemeente had vanaf woensdag de velden weer vrij, dus onze jongste jeugd is weer begonnen te trainen. En dat is volop actie over op veld gelukkig. En op sneu en maandag heb ik weer 2 ploegjes die aan het trainen ben, dus het gaat zo mooi als wat weer. De onder Sontje en onder Jochentje begint volgende week weer te trainen, dus dan is alle jeugd wel los. Doe maar deel. Oh Danny, dat wordt een lange dribbel, Goed zo. Goed zo jongen. Doe maar Sven. We gaan een protocol vanuit de KNVB, dat is het protocol van de NOC-NSF. Daar gaan wij opleiding krijgen, de regels die door het algemeen gelden voor alles. Voor de normale samenleving geldt ook voor het voetbal, dus die 1 meter afstand bijvoorbeeld. Maar we zo'n horen, de hygiëne is belangrijk. En de kantine mij net hier, de kleedboxen mij net hier, dus thuis douchen. Dat is ook nog een belangrijke regel die het opleiding is. En bij de onder Sontje en Jochentje en dergelijke, ja, dan moet ze trainen met 1 meter afstand. Op dit moment met de senioren net trainen, ik nog net op een veld komen, dus dat is wachten tot wanneer dat maait. Dat zal wel na de zomerstop worden, denken wij op dit moment. Ja, dat is al wachten.